Overhemden voor dames, dat is iets wat we ook veel doen. En wat daarbij echt een zorgenkindje is, niet als wij het doen natuurlijk, dan is het goed. Maar waar de meeste dames niet over nadenken, is die boord. Nou, die boord, dat is dit ding. En er zijn een aantal punten waar je op moet letten. Ten eerste wat je ziet in de winkel, of het nou Temu, Primark is, weet ik veel wat voor bagger, of Armani, whatever, dezelfde bagger. Al die kragen missen iets. Kijk maar in je kast. Allemaal van die slappe stof. Er zit dus geen versteviging in de kraag. Vaak ook niet in de manchetten. Gewoon shortcuts. Dus die manchet geeft eigenlijk helemaal geen vorm. Kan je niet eens recht strijken. Draag zo'n hemd nooit. Een kraag is bedoeld om een frame te geven. Of je hem nou open of dicht draagt. Dus zorg altijd dat er versteviging in zit. Doe je maatwerk, kan je dat ook kiezen. Zijn zoals mensen die hun eigen lapje versteviging aanleveren. Oké, een ander punt is de pasvorm natuurlijk. Cruciaal. Let op. Kijk, dit zie je dus ontzettend veel bij dameshemden. Vooral ook bij Nederlandse vrouwen. Nederlandse vrouwen hebben vaak wel een hele slanke hals, bijvoorbeeld. Maar zijn natuurlijk vaak wel weer een maatje groter dan een Spaanse schone. Whatever. Dus die onderlinge balans moet goed zijn. Dus heb je een blouse aan en heb je, weet ik veel, een D-cup of zo. Ja, dan denken ze dat ook die kraag. Ik weet niet hoe ze dat denken in de mode-industrie. Maar dan denken ze, oh, je hebt dus een voorgevel. Dus je hebt opeens ook zo'n speknek. Onzin natuurlijk. Daarom moet je altijd voor maatwerk gaan. Dan zijn die onderlinge verhoudingen goed. Maar let op. Dit zie je dus best veel. Ook gewoon bij mensen die in de top van het bedrijfsleven zitten. In Nederland de zogenaamde sterke vrouwen. Goed, wat is mijn tip nou? Draag je neckwear erbij. Dat zie je steeds meer. Dus draag je bijvoorbeeld een stropdas erbij. Ook bij de dames, vooral studentenbesturen. Zorg dat die kraag dan inderdaad gewoon echt dicht kan. Net zoals bij de heren. Dus aansluit. Je mag nooit hier die extra ruimte gaan zien. Dan is hij gewoon te groot. Ziet er niet uit. Dus hoe kan je dat checken? Zorg dat die aansluit, maar dat je net nog een pink of zo ertussen kan doen. Zelf wil ik eigenlijk dat die echt nog strakker zit, maar dat is voor de meeste mensen oncomfortabel. Kun je daar in die stropdas, die strik aansnoeren, ziet dat er goed uit? Gaan we het binnenkort toch ook over hebben, van hoe moet je een das knopen, want dat gaat niet goed. Mijn gouden tip is, als je nooit een das draagt, dus geen nekwear als vrouw zijnde, laat dan, klinkt heel contra, die kraag te klein maken. 1, misschien zelfs 2, misschien zelfs 3 maten kleiner. Waarom? Kijk, een kraag, die kan dus best groot zijn. Wat doen heel veel kragen? Vooral als ze niet verstevigd zijn, dan vallen ze gewoon om. Dan zie je dus, ook omdat veel dames, ik zal wel kritiek krijgen, ik draag altijd een t-shirt onder mijn overhemd, lieve mensen. Omdat die knoop dus hier lager geopend is, of er zit helemaal geen knoop, dan gaat die openstaan. Gaat die nog eerder naar de zijkant wijken. Als je hem dan kleiner maakt, dan heb je dus gewoon minder gewicht, minder vorm die naar de zijkant gaat. Blijft die veel rechterop staan. Zie je er simpelweg beter uit. Want wat is de hele bedoeling van een kraag? Dat het een frame geeft. Als je dat weghaalt, ja, dan heb je dat niet. Dus waarom zou je dan nog een overhemd dragen? Ik zou zeggen, check het eens in de spiegel. Laat eens zo'n shirt maken. En improve yourself.